je volgt mij niet. Ik hoef jou toch niet te volgen? Nee, maar is toch handig? Vrouw achter om te lopen en niet een vrouw achter een man. Ah, dit ijsje is lekkerder, toch? Ijsje lekkerder dan. Voor de camera. Daar komt hij, alsjeblieft. Misschien dat je denkt, waar is Rudo nou weer? Nou ja, we zitten immers nog steeds in de zomervakantie. En Rudo die dacht, vandaag ga ik even een dagje relaxen. Denk aan modderbaden, denk aan wellnessbaden, denk aan lekkere massages. Oftewel, Rudo die gaat helemaal zen worden. Vandaag is hij naar een wellnesscenter. En dat betekent dat ik de honneurs mag waarnemen voor de straattalkshow Rudo. We zijn op de markt, het zonnetje schijnt en we gaan eens kijken of het een beetje gezellig is. Rudo! Sandy, de eerste vraag die ik vandaag voor je heb. Het zonnetje schijnt, het is 20 graden. Waarom heb jij je jas aan? Omdat het nogal erg fris was vanmorgen. En ik kwam uit koelcellen vandaan. Toen had ik het in ene koud, toen kreeg ik het niet meer warm. Toen dacht ik, nou, ik kreeg een jas van mijn dochter. Die had ze gehaald bij LLJ. Dat is een Zumba-maatje van me. Dus wij doen altijd Zumba. Even lekker een beetje sportief. Ja, hij is lekker sportief. En zij had deze jas, dus ik mag deze jas voor op de markt. Dan heb ik het niet zo koud. Want er stond een behoorlijk windje. Kijk, nu komt het zonnetje door. En als je dan daar staat in het zonnetje, dan is het lekker. Maar als je hier zo staat, is het allemaal geen zon achter mijn kraan. Dus dan sta je gewoon een beetje frips te zijn. En dan de volgende vraag. Ik mag deze week mijn collega Rudo weer een keer vervangen in de straattalkshow. Waar denk jij dat Rudo is vandaag? Nou, heel simpel. Den Haag. Thuis bij zijn meisje. Oké, genieten van de zon. Hij is wel aan het genieten. Hij ligt momenteel misschien wel in een modderbad of lekker in een bubbelbad. Waar is Rudo? Ja, in een spa-centrum. Ja, in zo'n wellnesscenter. Heerlijk. Ja, dat heeft hij van mij gehoord, hè, vorige keer. Wellness, geen mobiel bij je, heerlijk. Dan word je niet gestoord. Ja, maar volgens mij word je ook echt gewoon helemaal zen als je dan naar buiten loopt. En dat je dan denkt van, dit is relaxed. Ja, dat is super relaxed. Ik doe het ook eens, probeer dat één keer in de week te doen. Lukt niet altijd. Maar dan ga ik vaak met mijn oudste zoon. En dan gaan we naar de wellness toe. Oh, heerlijk ontspannen. Man, dat is zo fantastisch. Massagetje erbij. Heerlijk. Kom je bij. En zorg je dan dat je gaat op de badkledingdag? Of maakt dat voor jou niet zo heel veel uit? Nee, dat maakt voor mij niet veel uit. Ik schaam me nergens voor. Ze kennen me toch al van tv, dus... Beetje meer of minder maakt ook niet uit. Nee, de wellness, daar ga ik over het algemeen daar ga ik zonder badkledingdag. Ik ben vorige week met badkledingdag geweest. Heb ik een vriendin meegenomen, die is nog nooit geweest. Dus ik heb gezegd, dan kijk ik even, dan kan je even kijken wat je ervan vindt. En als je het leuk vindt, nou ja, dan kan je zelf kiezen wat je wil. Want haar vriend die is daar wel gek op, maar zij was nog nooit geweest. Dus nou, hoppakee, naar Soesterberg. Nou, hartstikke lekker. Gewoon genieten. Hey, het is deze week trouwens de laatste vakantieweek. Merk je dan dat het nog wat extra druk is vandaag? Nee, ik vind het nog steeds rustig op dit moment. Hey, volgende week komen de mensen pas terug. Want volgende week moeten die kinderen pas weer naar school toe, zeg maar. Dus het zal aankomende zaterdag zal dat druk worden. En nu heb je echt nog veel dagjes mensen die komen. Maar ik zie weinig met kinderen. Ja, nou zie je er toevallig net een paar voorbij komen. Maar ik vind nog niet dat er een hoop mensen... Zeg maar de stad ingaan. Het is ook mooi weer. Dan ga je met je kinderen ook niet in de binnenstad lopen. Dan ga je speeltuinen, dat soort dingen. Die zullen het druk hebben. Dierentuinen, speeltuinen, dat soort dingen. Nou is Rudo vandaag lekker aan het relaxen. Die komt helemaal bij, helemaal gezond. Wat ga je mij meegeven om ook een beetje gezond die dag door te komen? Nou ja, bij mij is het natuurlijk versus Uderans. Lekker. Dat is heel lekker. Maar je hebt nog niet het item van Sandy, hè? Oh, wat is het item van Sandy? Het hoogtepunt van Sandy. Ik was gisteren 1 jaar getrouwd, ja. Dat meen je niet. Maar volgen wij elkaar wel op Facebook dan? Jij volgt mij niet. Ik hoef jou toch niet te volgen? Nee, maar is toch handig? Een vrouw achter te lopen en niet een vrouw achter een man. Okay. Dus jij hoort mij... Mijn excuus, dan gaan we het 1 keer helemaal opnieuw doen. Sandy is dus 1 jaar getrouwd. Gisteren was dat exact 1 jaar geleden, 2020. Door Unity TV, hè? Ja, klopt. Heeft Brigitte dat gedaan? Nee. Mark? Het meisje van Rudo. Joyce? Yep, die. Wat heb je dan gisteren gedaan? Ben jij het eten geweest? Heb je lekker gekookt? Gewoon lekker even met z'n tweetjes. Gewoon 's morgens eerst even wezen ontbijten bij, hoe heet dat daar in de Voorschoten? Intratuin. Ja. Hartstikke leuk, altijd gezellig. Daar hadden we een keer een feestje, dus vandaar dat we daar naartoe zijn gegaan. Na het ontbijt zijn we lekker even naar de boot toe gegaan. En zijn we lekker op de boot. En daarna was het vrachtwagenlaaien gewoon... Het werk gaat gewoon door. En ik heb dan wel een keer niet hoeven koken.
En ik zeg van nou, ik wilde eigenlijk koken, maar mijn man zegt nee, ik wil niet dat je gaat koken. Hij zegt, we gaan lekker Chinees halen, kunnen die jongens allemaal aanschuiven. Dat is prima, ik heb een hele mooie bos rozen gehad van hem. Dat vond ik hartstikke leuk, want hij was eigenlijk een beetje beroerd en niet lekker, dus die had ik niet verwacht. Het is gewoon een dag met alleen maar liefde. Ja, ja, wat dacht je? Ja, maar ik heb ook een hele grote liefde. Dat is belangrijk. Gaan we voor 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar en zo verder? Nou, we gaan voor de eerstkomende 25 jaar, heb ik tegen mijn schoonmoeder verteld. Een zilveren huwelijk? Ja, natuurlijk. Wat dacht jij? Gewoon door. Hey, ik ga jou weer een mooie dag toewensen. Nou, dat gaat lukken. We moeten even kijken met het mooie weer. Geniet van het zonnetje en doe zo meteen de jas uit. Is goed. Gaan wij dan ook een keer naar de sauna? Dat is goed. Ik ben niet te volgen, dan loop je gewoon naast me. Oh, dat is ook al waar. Gaan wij een keer naar de sauna? We gaan een keer naar de sauna. Gaan we afspreken. Zij gaat mee, maar mag toch geen camera mee naar binnen. Rio! Belofte maakt schuld. Een paar weken geleden was collega Rudo op vakantie. En toen heb ik hier een hele tas meegekregen. En ik heb even gepraat over de nieuwe wagen die hier staat. En ja, inmiddels ben ik weer terug op de markt. En nou ja, bij deze nog eventjes mijn compliment. Het was lekker. Ja, is het goed bevallen? Zeker weten. Ja, alles opgehaald? Ja, ook alles opgemaakt, ja. Dat is fijn om te horen. Ik ben blij. Nou is het de laatste vakantieweek natuurlijk. Merk jij dat het extra druk is? Of ja, wat is een beetje jouw... Jouw idee van de afgelopen zomer? Nou, afgelopen zomer, we hebben gemerkt dat het aan het begin van de zomer heel rustig was. Dus veel mensen zijn weg geweest deze zomer, dat merkten we wel. We hebben ook gemerkt dat de laatste 2 weken weer dat de toeristen een beetje er waren. En vooral Duitsers, dus dat is wel heel fijn geweest, gelukkig. Maar merk je dan ook dat mensen misschien gewoon weer durven om naar het buitenland toe te gaan? Ja, ja, dat hebben we dit jaar zeker gemerkt. Ik heb nog nooit zo'n zomervakantie meegemaakt als dit jaar dat het zo rustig op de markt was. Dus nee, we hebben het zeker gemerkt dat de meeste mensen weg zijn geweest dit jaar. En merk je dat dan ook meteen omzettechnisch? Want dat is uiteindelijk gewoon het allerbelangrijkste. Ja, vooral dat. Dus vooral daar heb ik het over. Vooral omzettechnisch was het een stuk minder deze zomer. Maar ja, het hoort erbij. Het hoort erbij. Dus de laatste weekje, we hopen vanaf volgende week weer lekker te kunnen knallen. Ja, is het dan zo dat vanaf september echt iedereen weer terug is en dat je merkt van... hé, in één keer zie je weer allemaal bekende gezichten, iedereen lekker een beetje zongebruind? Ja, merendeels wel. Merendeels komen echt na de zomervakantie wel terug. Maar dan heb je wel weer een andere doelgroep die weer na de zomer gaan. En dan heb ik het vooral weer over de ouderen. Dus die mis je dan wel weer in je klantenkring. Dus eigenlijk ja, heb je heel het jaar door wel dat je mensen mist. Maar in oktober zo, dan moet iedereen terug zijn, want dan hebben we natuurlijk het Leidse Ontzet. En dan ga ik vanuit dat iedereen weer terug is en dan is het weer de oude. En dan hopelijk dat we ook weer op de oude locatie staan op de zaterdagmarkt. En dat het dan een beetje allemaal weer ouderwets is. Ja, want dat zaterdag gebeuren, dat blijft toch wel een beetje de gemoederen bezighouden. Mogen jullie nou iedere week op de markt staan of is het nog steeds de ene week wel, de andere week niet? Nee, op dit moment mogen we er iedere week staan. Alleen zoals de meesten weten, we staan nu op de Lammenmarkt en de Beestenmarkt. En de nieuwe Beestenmarkt. En we gaan terug, zeggen ze, wanneer de 1,5 meter maatregel eruit gaat. Nou, dat wordt gezegd dat met 20 september gebeurt, 21 september als ik het goed had. Dus wij hopen over een kleine maand weer terug te gaan op oude locatie en dat is hier langs de Rijn. Hey, maar dat zou lekker zijn. Jij begon al eventjes over 2 en 3 oktober. Over 5 weken dan is het alweer zover. Staan jullie dan ook met de kraam ergens open? Jazeker, dat is een traditie geworden. Wij staan met onze kraam voor onze winkel op de Nieuwe Beestenmarkt. En dan staan we met Turkse pizza's, lekkere broodjes, broodjes van de zaak. Dus met vers vlees. Ja, dat moet je hebben geproefd. Dus ook dan nodig ik je uit om een broodje bij ons te komen halen. Oh, dan mag ik gewoon alweer langskomen. Maar eigenlijk sta je dan gewoon midden op de kermis. Ja. Ja, we staan midden op de kermis, dus ik hoop dat het doorgaat. Dus ook dat is nog spannend voor ons. Ik hoop het met je mee. Yes, komt helemaal goed. Hey, maak er een mooie marktdag van. Dankjewel en jij veel succes met je uitzending. Dankjewel. Yes. Rio! Het is nog lekker vakantie natuurlijk. En volgens mij, ja, ik denk een beetje dat het een vader en zoon is die hier lekker aan het genieten zijn van een ijsje. Ja, zeker nu het nog kan. Even lekker erop uit. Ras echte Leidenaar of kom je ergens anders vandaan? Oorspronkelijk wel, maar dat hoor je denk ik niet. Ik kom uit Engeland oorspronkelijk. Uit Engeland? En sinds wanneer ben je dan woonachtig hier in Nederland? Ja, vanaf mijn 10e eigenlijk. Dus al een geruime tijd. En waar kom je dan vandaan in Engeland? Ik ben er een paar keer geweest en eigenlijk alleen maar in Londen. In Manchester. Dat is van de bekende voetbalverenigingen. Zeker, die volg ik ook. Dus dat, En is het bij jou dan City of United? Ja, voor mij is er maar één, dat is United. En wat is dan voor jou dat je zegt van dat is dan die grote clubliefde? Want dat voetbal in Engeland, kijk in Nederland is het redelijk groot, maar in Engeland is het nog veel meer. Ja, daar word je mee opgegroeid, hè, van kleins af aan. En iedereen kijkt eigenlijk voetbal daar.
En dan, jouw kleine jongen, ook wel een beetje besmet met het voetbalvirus. Nou, nog, daar is hij nog iets te klein voor, maar daar zorg ik wel, dat komt wel goed. Want hoe oud is hij? Hij is nu bijna 3. Dus dat betekent nog een jaartje en dan gaat hij dus naar de officiële school toe? Ja, zeker, zeker. Ja. En nu, in vakantietijd, nog wat leuks gedaan, behalve dan nu vandaag op het terras een lekker ijsje eten? Nou, helaas niet helemaal wat leuks voor hem. We hebben net zijn vaccinaties gehaald. Dus vandaar dat hij extra grote ijs mag hebben. Oeh, dus dat is wel zeg maar eventjes eerst het nare en daarna een lekker zoet ijsje. En die vaccinaties, ik neem aan, tegen het coronavirus? Nou, dat was anders. Ik ben even kwijt. Volgens mij tegen waterpokken hebben we gedaan. Dus eigenlijk een beetje ja, de standaard vaccinaties die we eigenlijk allemaal vroeger gehad hebben. Ja, zeker. Dus, toch even vragen. Was het pijnlijk of viel het mee? Een stoere vent. Ja. Ja, dit ijsje is lekkerder, toch? Ijsje lekkerder dan. Hey, wat staat er vandaag nog op het programma? Ja, we gaan zo nog even lunchen en dan naar huis. Nog even zonnetje genieten nu nog kan. En dan volgende week ook weer aan het werk of is het gewoon een extra dagje vrij? Nee, vandaag is pappadag, dus daar heb ik even tussendoor. Al heerlijk. Nou, ga er lekker van genieten en jouw ijsje is op. En nu nog van die kleine boef. Ja, dankjewel. Dankjewel. Doei, doei. Rio! Worden we hier op de markt aangesproken met de vraag, heb je wat over voor het spierfonds? Nou, met wie heb ik het genoegen? Kirsten. En waar kom jij vandaan? Uit Leiden. En wat is de reden dat jij hier aan het collecteren bent? Het is een goed doel, dus eigenlijk hoort iedereen het gewoon te doen, denk ik. Nou, maak dan maar eventjes kort reclame. Het spierfonds, waar staan jullie voor en wat is er nodig? Het is gewoon voor mensen die dus lijden aan spierziektes, geld nodig, onderzoeken doen, maar ook voor mensen gewoon om hun leven beter te maken, om beter te kunnen leven met hun spierziektes. En heb je daar dan zelf mee te maken gehad? Of heb je mensen in je familie dat je zegt van daarom is het voor mij extra belangrijk? Nee, gelukkig niet, maar ik heb door iemand een verhaal gehoord, heel persoonlijk, hoe haar leven is aangetast. En dat heeft ons wel tot denken gezet. En daarom staan we hier met best wel heel veel mensen te collecteren. En alle kleine beetjes helpen gewoon. En is het dan zo dat de mensen hier in Leiden een beetje gul zijn? Wat zijn nou gemiddelde bedragen die gegeven worden? Het verschilt heel erg. Er zijn sommige mensen die denken echt wel, oh, hier heb je heel veel. En sommige kijken hier niet eens aan. Dat is... Maar er zijn ook echt genoeg mensen die, dan heb ik nog niet eens wat gezegd, of ze pakken de portemonnee al. Dus dat is heel fijn. Maar is het ook wel eens gebeurd dat iemand gewoon 50 euro of hogere bedragen in jouw bus heeft gegooid? Tot nu toe niet, maar je kunt de eerste zijn dus, als je wil. Ja, maar dan moet ik het wel bij me hebben. Ja, maar je mag dus ook gewoon hier op de QR-code mag je hem scannen en dan kun je het gewoon overmaken. Dus ik zou zeggen, dit is het moment. Dus eigenlijk in theorie zou ik gewoon mijn hele bankrekening over kunnen maken naar het spierfonds? Ja, dan kun je wel gewoon met een heel goed gevoel voor de rest van de dag verder lopen, want je helpt heel veel mensen. Nou, weet ik in ieder geval dat ik dan vandaag weer voor niks aan het werken ben. Maar hey, tot hoe laat sta je hier? Tot een uur of 3 sowieso. En dan morgen weer naar een andere stad of is echt Leiden jouw plekje? Leiden is wel echt de plek. We zijn hier met heel veel mensen. Het wordt ook afgewisseld. Dus iedereen die hier in Leiden is, je kunt ons gaan vinden. En als we nou even gaan kijken buiten hetgeen wat je nu aan het doen bent. Studeer je hier? Heb je een baan? Wat doe je? Ik studeer hier, ja. Ik ga naar mijn tweede jaar nu. En bevalt Leiden? Ja, zeker. Het is gewoon zo mooi, maar ook tegelijkertijd klein, waardoor je gewoon zoveel mensen kunt leren kennen. Het is echt top. Maar kom je dan ook echt van origine uit Leiden of kom je ergens anders vandaan? Nee, ik kom uit Twente. Uit Twente? Uit Twente. En is het dan Enschede of is het Lichtenvoorde of de Achterhoek? Hengelo. Hengelo. Nou, doe even een heel klein stukje dan in het Twents tegen mij praten. Ik kan het wel verstaan, maar ik kan niet Twents. Dat is het erge. Nou ja, ik vond de uithaal met Hengelo vond ik wel aardig in de richting komen. Dat is eigenlijk het enige wat ik kan. Ik ben gewoon netjes ABN opgevoed. Keurige ABN, nou ja, hier in Leiden. Kan je dan een beetje Leidse middels? Of? Dat eigenlijk ook niet. Ik pas me overal een beetje aan. Dus als je naar Limburg gaat, dan kan je Limburgs. En als je naar Friesland gaat, dan is het in één keer Friesland. Ja, we komen gewoon heel ver met doen alsof, denk ik. Ja, dat is natuurlijk ook wel waar. Hey, heb je ook nog vakantie nu en is volgende week dan weer dat alles gaat beginnen? Ja, ik begin 6 september weer met mijn studie. Dus het is nu nog even genieten en daarna gaan we weer aan de bak. Nou, ga ik eens even kijken of ik wat in mijn zak heb. Of ik in ieder geval iets kan doneren. Kijk, eventjes voor de camera. Nice. Daar komt ie. Alsjeblieft en succes vandaag. Dank je, jij ook. Hey, tot ziens. Rio! Ik zie iemand, of ik hoor eigenlijk iemand in één keer heel erg lachen hier zo op de markt in Leiden. Hoe gaat het met je? Ja, goed. Wat ben je aan het doen vandaag? Wat spook je uit? Lekker wandelen. Lekker in het zonnetje? Ja. Lekker. En heb je nog een bepaalde richting die je opgaat of een bepaald doel uiteindelijk voor ogen? Nee, dat niet. Dus eigenlijk gewoon lopen om het lopen? Ja, en toen kwam ik een collega tegen. Dat was die mevrouw.
En nou, die mevrouw die staat inmiddels daar, dat is met die blauwe rugzak en de witte broek. Hey, en wat doe je dan qua werk? Chocolaatjes inpakken bij de zeilbedrijven. Chocolaatjes inpakken, lekker. Je moet maar een keer langskomen. En is het dan zo dat je dan af en toe ook nog stiekem een chocolaatje zelf mag eten? Nee, maar soms doen we het wel stiekem. Maar dat lijkt me dus zo verleidelijk. Hè? Als ik in een chocoladewinkel of fabriek zou werken, dan zou ik mij gewoon de hele dag vol proppen met bonbons, met zeebanket en met allemaal lekkere dingen. Nou, ik ook hoor. Af en toe stiekem eventjes. Ja. En hoe ziet dan een werkdag voor jou eruit? Gewoon de hele dag chocolaatjes inpakken aan de band. In doosjes doen van de Albert Heijn. En dan komen die in de winkel te liggen. Dus als ik in de supermarkt sta en ik zie daar bonbons liggen, zou het zomaar kunnen dat jij die voor mij hebt ingepakt? Ja, klopt. Alleen dan moet je wel de Ravelli zoeken. Oké. De Ravelli chocola. En dan nou, moet dat goed gaan komen. Hey, en Albert Heijn. En wanneer moet je dan weer werken? Volgende week maandag. Dus eigenlijk heb je nu een soort van vakantie? Ja, klopt. En ben je dan ook nog weg geweest? Nee, dat niet. Gewoon lekker hier in de omgeving. En dan kom je gewoon uit Leiden? Ja, helemaal Leidenaar. Nou, ik zou zeggen, maak er nog een mooie dag op de markt van. Heb je de stappenteller bij je? Nee, dat niet. Maar ik ga weer richting mijn huis. Nou, dan wens ik jou een mooie woensdag nog. Ja, u ook een mooie woensdag. Dankjewel. Doei. Rio. Ik vond het weer gezellig vandaag op de markt. Ik heb Rudo mogen vervangen. Die zit dus vandaag de hele dag in een wellnesscenter. Volgende week, dan is hij er weer. Dan ja, is hij helemaal weer spik en span. En dan moet hij hier, als het goed is, met een brede glimlach lopen. En als dat gebeurt, dan weet je één ding zeker. Dan zat er een happy ending bij. Tot volgende week. Yeah.